Ik bedreig hun op het vlak dat ik hun ga inhalen. Dat ik terug nummer 1 ga worden op YouTube, want dat toonde ze. Zodat je in plaats van dat je zag op VTM Nieuws sub op A zit. Nee, ons kunnen mijn naam niet eens goed uitspreken. Yo gangsters, welkom bij deze nieuwe video. Acid wordt nogal veel beschuldigd en hij wordt een beetje slecht gemaakt, terwijl hij helemaal niet zo slecht is. Op het nieuws bijvoorbeeld. Hij snapt niet dat de twee zo populair zijn en lacht vaak met hun video's. Snap ergens dat als je 6 jaar bent of zo en je kijkt hier naar dat het leuk is om dat te kijken, meer kan ik er niet over zagen. Nu krijgen ze veel haatreacties van fans van Acid. Ja, kijk, dat vind ik gewoon echt niet kunnen. Hij vergelijkt mensen die naar ons kijken met het woord kanker. Ja, ik krijg ook tranen in mijn ogen. Kijk, sommige mensen moeten echt even niet janken. Want Acid maakt gewoon een paar video's over hun met een beetje kritiek en zo. En dat doen alle YouTubers over elkaar. Dus waarom zou Acid dat niet mogen? En waarom is hij dan meteen een pestkop en een cyberpester en strikes en slaat helemaal nergens op? En die oorlog wordt alleen maar groter en groter. Echt hè? Oh yo, een YouTube-oorlog. Maar even mensen, Acid wordt nu echt in een heel slecht daglicht gezet en allemaal nieuwsdingen gemaakt over hoe slecht hij wel niet is. Hij is helemaal niet slecht. Kom op, hij maakt een paar video's met een beetje negativiteit en kritiek. De eerste YouTube-oorlog. Nee, echt niet de eerste. Hoeveel zijn er? Alleen wel de eerste waarin gejankt wordt. Kanker veel. Dus kijk, Selena en Michiel krijgen dus veel haatreacties, maar dat is gewoon normaal op YouTube hoor. Ik krijg ook haatreacties, zoals dat ik gay ben. Maar je hoeft niet te janken om een paar haatreacties. Dat is gewoon normaal. Als je daar al niet tegen kunt, dan kan je inderdaad stoppen met YouTube. Maar waarschijnlijk gaan jullie dat niet doen. Jullie willen alleen maar jullie 10-jarige kijkers, dat die kinderen denken van, oh nee, ze gaan stoppen met YouTube. Ja, ik, toen ik die video van Selena en Michiel, dat ze aan het huilen waren, voor het eerst zag, toen had ik mijn video heel even privé gezet over die strijk. Ik had er gewoon helemaal niet op privé moeten zetten. Ik heb me gelukkig weer terug online gezet. Maar hun moeten echt niet janken. Het zijn maar haatreacties. Iedereen krijgt dat. Dat is gewoon heel normaal. En dat er een 12-jarige meisje wordt bedreigd, ja, dat is wel erg. Ja, en als je deze kat bedreigt, dan is het echt zielig. Hey, pek. En natuurlijk heeft Catnet er ook weer een video over gemaakt. Met in de titel, Acid is boos op... Nou, ik denk dat het andersom ook zo is hoor. Oh ja, en Acid heeft helemaal nooit gezegd dat mensen haatreacties moesten gaan plaatsen bij Selena en Michiel. Nooit. En Acid heeft ook nooit gezegd van we dreigen Selena en Michiel. Nee, dat heeft hij nooit gezegd. Dus hij wordt wel allemaal beschuldigd, maar dat is gewoon niet waar. Oh ja, trouwens mensen. Dit was de video. Abonneer op mijn kanaal, want de abonnees gaan de laatste tijd best wel hard. En als je nog niet geabonneerd bent, doe dat dan snel, want dan hoor je bij de Super Avontuur Squad. En het is een hele gezellige squad hoor. En voor de mensen die geabonneerd zijn, oh, kom eens hier, kom eens hier. Acid was lang de populairste YouTuber. Tot nu, want Celine en Michiel, de bekendste TikTokkers, hebben sinds begin augustus meer volgers dan hem. Het is gewoon oorlog van YouTube nu geworden. Hier begon het mee. Begin deze maand plaatste Acid een video waarin hij vertelde dat hij niet meer de grootste Nederlands sprekende YouTuber van België is. Er is drama, drama, drama. Er is drama in de Belgische YouTube scene op dit moment. Iemand verklaart een oorlog aan ons. Ik heb gewoon niks verkeerd gedaan. Ik bedreig hun op het vlak dat ik hun ga inhalen. Dat ik terug nummer 1 ga worden op YouTube, want dat toonde ze. Zo heb je in plaats van dat je zag op VTM Nieuws sub op Acid. Nee, ons kunnen mijn naam niet eens goed uitspreken. Hallo iedereen, welkom bij onze nieuwe video. Hey, de grootste. Ja. Jullie kennen waarschijnlijk wel de oorlog tussen Acid en Celine en Michiel. Oké. Oké, dit is cringe. Abonneer nu mee. Nee, doe dat niet. Abonneer niet. En als je geabonneerd bent op dat kanaal, dan ga je daar nu van af abonneren. Acid heeft gisteren deze video gemaakt, waarin hij vertelt dat Celine en Michiel zijn kanaal hebben gestrikt. Nadat Acid de video had geüpload over Celine en Michiel, kwamen al
reacties op hun nieuwste video. Ontvolg Acid en volg Celine en Michiel. En make Acid die nummer 1 van België, anders klopt deze land gewoon niet meer, snap je? YouTuber Acid heeft daar een reactie op gemaakt, wat natuurlijk in principe volgens de regels wel kan. Het is een hele moeilijke en vooral emotionele week geweest voor mij. Ook aan alle fans, nee, wij hebben geen strike ingediend, want een YouTuber kan geen strike indienen. Je kan niet strijken als YouTuber. Jawel, je kan wel strijken als YouTuber. Iedereen die in 2016 op YouTube was, met heel goed werk is gebeurd. Je moet niet eens herhalen, want anders gebeurt het alweer allemaal. Dat moet niet. Dat hoeft niet. Ik denk dat geen ene YouTuber, zelfs Celine Michiel, niet wil dat dat gebeurt. Samen is de leuke dameling. Hier is een plaats voor iedereen.